Welkom bij je favoriete vloggers na Robert Ronenburg en Anonushin. Martijn en Niels, de gierige gasten, terug op je beeldscherm. We zijn er weer. En niet zomaar, we hebben weer een nieuwsgierige vraag. Ja. We zijn namelijk onwijs benieuwd hoeveel een straatartiest nou eigenlijk verdient. We doen het ontzettend veel moeite, maar is het ook al die moeite waard? Ja, en die straatartiesten die hebben wel een redelijk lage zelfwaarde. Hè? Het is nog bijna lager dan die van ons. Het scheelt niet veel. Ja, maar het scheelt niet veel. Want ja, je staat toch wel een beetje verlul, hè, als je een levend standbeeld moet spelen. Of als je voor de gierige gasten nog steeds presenteert. Nee hoor, we hebben er hartstikke veel zin in. Ja, we moeten wel even Rock, Paper, Scissors spelen. Ja, gewoon één keer. Het moet meteen goed zijn. Okay. Rock! Nee. Oké. Rock, Paper, Scissors! Rock, Paper, Scissors! Rock, Paper, Scissors! Nee! Voel je de glitters al op je gezicht? Nee. Oké, nou. Ik heb er ook niet zo zin in. Nee, snap ik. Maar we gaan het toch doen. Wij hebben. Dit? Wat is dit? Ik heb geen idee wat het is. Ik word zo'n zilver. Jij wordt een zilver standbeeld. Persoon. Ja. Ah, oh, natuurlijk. Een majo. Jouw maatje. Ik heb nog nooit zulke kleine tepels gezien. Ja, mijn tegels zijn wat is dit? Klein. Wat is dit? Dat is een afwijking. Dit is gewoon een kinderlichaam. Kunnen we nog één keer even flashback hebben naar die tepel? Ja. Je lijkt je gekke zus wel. Zo'n lekker gek dekkentje. Oké, we hebben hier een pruik. Dan gaan we kijken of we dat zilveren hoedje er bovenop kunnen doen. Oh ja, nee, dit is wel een dieptepuntje wederom. En dan denk je dat je carrière voorbij is. Nee hoor, ik sta er gewoon nog. Ja, ga je me hele dure sokken nu ook verpesten? Louis Vuitton sokken. Ja, daar wat, gaan we. Ja, want Niels, op wat ga je doen? Ja, schminken. Ja, mag ik dat zelf doen? Nee, want je ziet... Ah! Kom nou! Het is nat. Ja, tuurlijk is het nat. Goos, die stopt in mijn bek. Nee. Ja, dat haar is kut, man. Misschien is dit wel beter. Dit is beter. Mijn gezicht bedekt vind ik helemaal prima. Oh, Martijn. Je hebt zo'n brede kakeling. Ik ga kijken hoeveel ik kan ophalen als... Levend standbeeld. Ze dachten allemaal even van, wow, wat gebeurt hier? Hij liep net, maar... Mag dit eigenlijk nog wel? Nee, volgens mij mag het niet. Ik zie echt niemand. Ik ga het even aan de politie vragen. Ja, ga jij het even vragen. Goedendag. Ik zie toevallig weinig van mijn collega's hier. Is het toevallig verboden geworden? Mag ik mijn geld hier verdienen vandaag? Nee, in principe is het zo dat je een half uur hier mag staan. Oké. Okay. Je mag maar een half uur op de Dam staan, maar daarna moet je weg. En daarna mag je naar het Leidseplein. Nee, dat... Martijn, dat wordt een lange dag voor jou, jongen. Na een half uur zijn we klaar. Jij gaat het geld... Laten we even trainen. Oké, de timer kan in. Nee, laten we... De timer staat... Het is 2:50. Om 2:50 gaan we 100 meter verderop staan. Poos. Dit is mijn poos. Dit is jouw poos. En nu? Mag ik dat mensen foto's van mij gaan maken, Niels? Oké. Oh, ik sta zo keihard verlul. Het boeit helemaal niemand dat ik hier sta. Oh, hier. Ja, oh, ik moet niet kijken. Okay. Ja, je praat. Ik zit een programma te maken. Je praat. Ik zit een programma. Hey, slecht. Let nou eens even op. Oh, hallo? Je bent die eigenlijk. Je bent helemaal niet goed. Nee, ik ben... Wat? Ik doe het voor het eerst. Oh. Ik doe het voor het eerst. Je... Ik heb net He's geld. Alive. He's alive. It's Niels, not a statue. Het is niet eens om geld op te halen, Niels. Niels. Ga nou gewoon wegkijken. Gast, je bent de slechtste levensstandbeeld die ik ooit heb gezien. Eigenlijk heel erg benieuwd
hoe goed Martijn nou echt is in het standbeeld. Dus ik doe even een kleine rugby tackle. Even kijken. Oh, Jezus Christus. Hoe jij. Nee, ik moet naar het ziekenhuis, hoor. Ja. Oeh. Oh. Nee, dit voelt echt niet goed, man. Gast. Oh, nee, ik ga naar huis. Oh, nee, dit is echt niet goed, hoor. We hebben pas 85 eurocent. Ja. Kom op. Als jij me gaat zitten bodychecken, wat dacht je dat er gaat gebeuren dan? Nee, oké. Nee, mijn hele audience vrede, is weg. Vrede. Mijn hele audience is weg. Vrede. Mogol. Vanaf nu ga ik je helpen. Ja, en dat moet ik geloven. Oké. Ga stilstaan, ik ga je nu helpen. Wow, sick! I know. Wow! I know, dude. I've never seen something like this before. Dude, I am fucking amazing. Did you see that, guys? One of the best street artists I've ever seen. Holy shit! It is a statue! It is a statue! Thank you! Thank you! €5, motherfuckers! Bravo! Very good! Very good! Put it by the $5, please! Hit hem in de nuts. Ja, $5. Dat is gewoon €5, mijn boekie. Ja. 7, 8, 9, dus 10 euro. Wacht. €10,50. Je hebt €10,50 in een half uur verdiend. We moeten dit nu... was geen half uur. Nou ja, 25 minuten, maar de politie zit in je nek te hijgen. We moeten nu even naar een andere locatie. Ja. Laten we nog even één locatie doen. Ja, is goed. Even kijken of... Want je wil weten wat je binnen een uur verdient. Ja. En kijken of we vervolgens ook nog even een biertje kunnen drinken. Oh, dat is wel leuk in deze outfit. Oké, zullen we dan even die kant op? Nou, er moet nog even een klein beetje bijgepoederd worden. Een klein beetje. Hard gezweet zie ik daar in die zon. Ik heb daarvoor nu een plekje voor je uitgekozen in de schaduw. Dus in principe zou je nu langer stil moeten kunnen blijven staan en meer geld kunnen ophalen. Ik heb echt perfecte omstandigheden voor je gecreëerd. Yay, you are the best. Dit is awkward, ouwe. Oh, joh, dit is... Hoe lang kun je blijven staan, gast? Even serieus. Die mensen die hebben al lang een signaal gegeven, ze gaan niet betalen. Boom! Kijk. Oh. Gelukkig zie je niet dat ik heel rood word. Dat is top. Ga weg. Oh, pizza. Dankjewel. €1. Foto is doneren, hè? Foto is doneren. Oh, je gaat doneren dan? Hoe wil je hem hebben op de foto? Right. Ja, dat is een foto. Nee, maar 3, joh. Hé, oprecht. Het gaat net zo hard. Net zo hard? Ik denk dat we kunnen concluderen dat je gewoon mega veel geld verdient. Oké, er zitten hier allemaal mensen op een... We sluiten daar nog even mee af. Yes. Dat je even deze, de robot doet. Daar zo, op het plein. Ja, die moet je doen. Ja, die. Jezus Christus. Oké, dit is echt heel awkward. Dit is echt heel awkward. Oh ja, ze pakt geld, ze pakt geld. Oh nee, ze pakt de telefoon. Ze pakt weer geld. Oh yo, dit is tering awkward om naast te staan. Martijn die staat gewoon al 4 minuten zo. En ze weigeren om geld te geven. Ik kan er niet meer aan. Ze boekt hem. Klaar. Cirkeltje. Klaar. Die mensen daarachter die lachen. Yeah. Nee, die mensen daarachter. Yeah. Klaar. Ik ben er klaar mee.
Ga naar huis. Ik wil weg. Je hebt 17 euro verdiend in een uur tijd. En je hebt niet eens echt je best. Dit is niet eens een uur geweest. Nee. Meer een half uur in totaal. Laten we zeggen, je kan sowieso 20 euro per uur verdienen. Makkelijk. Ik denk oprecht 30. Meen ik serieus? Want het lag echt niet aan jou, hè? Nee. Het waren allemaal toeristen die kwamen, allemaal Duitsers. Jij hebt misschien één keer fans. Ik heb je gehoord, doe even geld. Volgens mij hebben ze niet eens gedaan ook. Nee. Dus this is like serious. Dus ja, onze doelgroep is natuurlijk wel een beetje studentico's. Dus, alsjeblieft, ga fucking op de Dam staan en word rijk. En weet je wat het is? Doe de naam in de bitcoin. Die belasting gaat hier niet aankomen, neefje. Ja, het is gewoon challas. Oké. Okay. Ja. Lieve mensen, vind je dit leuk? Doe een duimpje omhoog. Je kan alles in de comments zetten wat je maar wil. Maar ik doe dit nooit meer. Tot volgende week. Laat even weten hoe graag je Martijn nog een keer dit wil zien doen bij een 2.0. Oké, later. Ja, Niels, je hebt 14 euro. Je hebt geld. Oh ja, ik heb geld, ja. Ik heb geld. Oh, kunnen we ook in dollars? Oh. Wat gebeurt hier? Sorry, man. Nou, dat wil je aan het doen. Krijg de biertjes van ons. Ja. De biertjes, nou. Ja, want het zit echt helemaal ook in je trui mee. Maar ze hoeven dus niet af te rekenen. Hoeveel heb je gewonnen met de wedstrijd? Wat is dit? Wat gebeurt hier? Worden wij in de zijk genomen hier? Hoe hard zit ik onder? Is het erg? Ja, je zit heel onder. Oh, kut. We hoeven niet aan te rekenen. Ja, dat scheelt. Nou, dus je kan je klein geld houden, jongens. Yes. Even. Ik ben blij dat aan het eind van de dag jij toch ook voor lul staat. Ja. Het gebeurt gewoon weer. Sorry. Wat gebeurt er? Iedereen. Ben ik nou een lamp van één biertje? Nee. Biertje, of nee. Ik heb het idee dat zij in de zijk worden genomen en dat iedereen zijn bier laat flikkeren. Een bananasplit. Twee biertjes. Ja. Nou, hey, cheers jongen. Dat is het allemaal waar. Gaas bier, 15 euro in de pocket. Nee, geen probleem hoor. Echt super kut, nee, maar niet. Tot volgende week.